al een heel lange traditie om met de World Homeopathy Awareness Week iets te organiseren. Eigenlijk van 2005. Wat jij nog verder over aan toe? De eerste keer, met dat treintje? Nee, dat was het niet. In 2005 was het 250 jaar zeker, hè? Aangeland. En dan hebben we echt iets georganiseerd hier in Leuven, in de Romaanse Poort, ballonnen en t-shirten en slaap nog eens een t-shirt. En het treintje dat van het station naar daarheen. En dat was het de meest natte dag van het jaar, denk ik. Ja, dat was een verschrikkelijke context om in te werken, maar dat was toch eigenlijk heel fijn. Toen heel veel mensen hebben dan lezingen komen geven en zo'n beetje een pand is er dan aan gecreëerd. En daarna heb ik een paar jaar gewoond, hè. Dus dat werd dat jaarlijks herhaald. Dat was de eerste keer dat dat gebeurt, dat is wereldwijd. Dus wereldwijd zijn er deze week acties rond homeopathie. En het volgende jaar heb ik gewoon dat fotootje dat ze dan zelf voorstellen, een keer vertaald. En dat was ondertussen wel begonnen met de opleiding onderwijswetenschappen. En had ik zo geleerd van, je kunt daar ook je studenten laten doen, dat vind ik heel erg zelf goed. En laat de mensen vrij daarin, laat je iets doen, laat hun creativiteit. Dat vieren daarin, dan laat je dat samen dus ontdekken. Dat is veel leerzamer dan een fotootje vertalen dat op internet aangereikt krijgt. En voilà, is de zoveelste editie, denk ik, van de Wouw. Het is een beetje in de humeur, ondanks dat hij 253 jaar zou geworden zijn vandaag. Ik zou eens moeten zien in de horoscoop zo, wat dat wil zeggen. Over heel de wereld is verzet groot. Helemaal in de trant van toen dat hij zelf nog leefde. Misschien moet dat eens een keer getransformeerd worden, maar dat is niet voor vandaag. Vandaag is het over homeopathie voor mannen en met name prostataandoeningen. En ze gaan allemaal heel benieuwd naar jullie presentatie en als gefeliciteerd met het vaak, dat gaat het kunnen zien. Dat zou leuk zijn.